Biermars en opmars voor de Stadspatronatsvereniging de Vlaamse met nog in het midden Sjoerd I en onze grootvorst burgemeester. Graag in de Biermars. Ik kom de zaal in, want ik heb u strak gezegd. Als ze nu geest welkom heette, geest ze altijd nu vergeten. En ik kreeg met gefronste wenkbrauwen een opmerking. Ja, maar dat is die vrouw vergeten. En toen heeft ze gezegd, ik zal me de volgende keer een glittertruitje aandoen. En nu, daar steekt ze loestert gearneerd. En die zitten in de politiek leefvlieg. En die loesteren het. En nu gaat ze echt opkijken. Beste Judith, de oppervlagers zitten voor dich op de knieën. En nu kijkt ze eens. Alsjeblieft, ook wethouder Judith Muller aanwezig. Dankjewel. En een schone avond. Allergoeds voor het liedje. Ja. Hebben we dat snel gewonnen, dan moet ik even weer terug. Want lief, Vlaggenings en Vlagers zullen gewoon afschiet met me. Voor een geweldige prins. Zijn adjudanten zijn al teruggetrooien, ingeliefd in het raaf. Maar hij steekt nog hier te glunderen, te stralen. En geef hem nog een geweldig applaus. Onze stadsprins, de 76e, Sjoerd I. Ja, beste Sjoerd, ik kan niet gewoon vertellen wat ze beleefd hebben. Dat gaan we niet doen. De lieve een feest. En we hebben een feest gehad. Dat nummer neem eens wel af. Maar één memorabele zinspreuk leef Vlaggenings en Vlagersen. Dat we als we op stap gingen. En Indy en Jeroen waren erbij. En ze kregen het eerste putje bier. Dan zeiden ze tegen ons. En in een schone vastelovend. Dat heb ik nog één keer gezegd. En beste Sjoerd, ik weet zeker, en ik heb het een aantal keer gememoreerd. Ik heb die oma, tante Annie, wordt voor dich wordt de oma, voor mij ons wordt tante Annie. En ome Giet, ik zit nog op het brummertje. Ik zie nog die broer, daar heb ik ook dankbare herinneringen aan. En ook, en ze hebben mij nog gebeld om te vragen, vergeet, dat kon ik niet uitleggen, tante Doortje. Door kunnen moet ik zeggen. En zie je ze op 16 september overleden. Maar een paar weken ervoor heeft ze mij nog gebeld. En mij heeft gevraagd. En toen ging ik op vakantie en ik heb er niet meer kunnen beantwoorden. Maar dat hoort bij het leven van de werk heb ik een stukje gelezen van de Prins van Sittert.
Ook hij het ziet perikelen. Maar dan moeten we doorheen. Leven, liefde vastelovend, met liefde en met humor. Liefde om het te kunnen vragen en humor om het te kunnen begrijpen. Beste Sjoerd, ik hoop de allerlaatste keer en natuurlijk is er alle ikaars en de loeste honing van de zaal. Vlarinnix en Vlarissen, het laatste woord van onze stadsprins. En heeft er op een geweldige manier vorm en inhoud gegeven. Gestrold door de schone vastelovende Waereldsjtad. Het laatste woord van onze stadsprins Sjoerd. De eerste. Dankjewel, Opper. Bungel een beukje voor het begin. Maar goed. Ik zal dat kort houden, zo wie Opper dat zo goed kent. Ja, leef Vlarinnix en Vlarissen. Ik heb het toch, ja, helaas op te zien van ik gedacht dat de emoties toch, ja, ik need het bedanken, jongen. Hier stond ik dan. Een van de laatste minuten als 76 stadsprins van de Waereldsjtad. Een jaar geleden stond ik hier onder de bühne, met knikkende knietjes. En ook zo een te wachten op het moment dat ik goed geroepen zou werden. En misschien, ik weet niet, is er nu een prins langzaam zich door het prinsenpak het reizen. En dan komt ze erachter dat zo'n maillot aantrekken toch net gaat langer door dan wie ze dat toeziet. Ik kan euch vertellen dat het afgelopen jaar echt ontzettend snel is omgevlogen. En al helemaal als ik het moet vergelijken met het jaar dat ik hem moest zwiegen. Dat hier liggen eeuwigheden door. En dat zwiegen was absoluut niet gemakkelijk. Maar dat wachten was dubbel en dik waard. Ik heb een fantastisch seizoen gehad en het ruimte hebben we goed gekomen. Vanaf het moment vorig jaar 6 januari heb ik van alles genoten. De zittingen van de Vlarissen en van de andere vereniging gedaan. Tot vastelovensdinsdag met als hoogtepunt toch wel de grote Waereldsjtad optocht. Samen met mijn adjudanten Jeroen en Indy. En natuurlijk met de jeugdprins Sepp en zijn adjudant Siem. Dat is gewoon bovenop tijd, gewoon een nieuwe wagen te staan. En uiteraard niet te vergeten de gulden humor dat hier door deze ganse woord wordt georganiseerd op 25 november, de gulden humor. Ik heb veel leuke uren leren kennen, zoals de Draaf, de Sap, de Vlarissen, Vlarinnix, uiteraard de jeugdprins met zijn adjudant Sepp en Siem en de familie en vrienden van daarvan. Maar er zijn toch nog ook een aantal jullie die ik wil bedanken. Uiteraard, ik heb mijn zus gedaan. Ik zie het niet gewoon, maar Jeroen en Indy. Nogmaals, hartelijk bedankt voor het afgelopen jaar. Het wordt een fantastisch seizoen. En hier heb ik het helemaal compleet gemaakt. Nogmaals applaus. Dankjewel. Toppers. En dan uiteraard de man van die staan, de Vlarissen. Dankjewel voor het vertrouwen en de kans die ik hier heb gegeven. En ja, de fijne tijd dat we samen hebben gehad, met z'n allen. Maar bij elke Vlaris, ja natuurlijk ook een Vlarin. En ze zijn niet gelukkig verspreid door de zaal. Maar Vlarinnix, heel erg bedankt dat je hier zo goed gezorgd hebt voor mij, voor mijn adjes en uiteraard ook voor de dames. Dat die overal bij betrokken werden en ja, begeleid werden dit seizoen. En dan heb ik nog 2 nu van mijn residentie. Mijn papa en mam. Papa en mam, bedankt voor alle steun en zorg die het hier afgelopen jaar heb gehad met mij. Mam die elke week weer zorgde voor schone kleren, schone gestreken hemels voor mij en mijn adjudanten. En uiteraard iedere ochtend des weer op stap gingen voor de spekbeleid. En natuurlijk pap voor het gans vervoer van de tuin. Voor het vlakheizen en dat er genoeg els en wij
regelmeester in Oeslo. Zodat we ook gaan te drinken naar je uiteraard. En dan hebben we natuurlijk Johan en Indy en ik een live concert af en toe s'avonds laat gegeven als we toekomen. Ik weet niet of ik er net zo gelukkig met word, maar veel vonden het hartstikke leuk. En natuurlijk 12 november is papjarig. En dan worden nog de 11e van de 11e en toen heb ik een paar pilsjes gedronken, maar toch ook voor s'avonds laat gedicht gezongen. En als bedankje heb ik dan een bosje bloemen voor de man. Dan kom ik tegen Ger brengen. Is met hem. Nou, mama. Zo'n pakketje van dit, ja. Maar er net echt nog een pakketje bloemen met me, zeg. En dat is toch wel voor mijn prinses, ik weet niet hoe is het. Meerte! Wat komt ze hier? Meerte, heel erg bedankt voor afgelopen jaar voor de steun en zo. De kopzorg, het is echt wat aan de is. We hebben er lang naartoe kunnen hebben, langer dan normaal. Dank u wel. Wat even met recepten doen. Ja, en voor de nu die gedacht hebben dat de prins op de knieën zou gaan, dan kan ik me eindelijk zeggen, het verlangen is Sjoerd als het kreeg. We gaan de bühne op en we gaan afgenomen voor onze stadsprins. Geven we een geweldig applaus voor Sjoerd I. Dan heeft Vlaanderen zijn Vlaamse ons Waereldsjtad vlamt. En Sjoerd zit en geweest niet oplopen. Ja, zeg maar, wacht even, ik ben nog niet klaar, ik heb nog even nodig. Dus voor de allerlaatste keer het woord aan onze stadsprins, Sjoerd I. Dankjewel. Uiteraard, net vermerkt zijn er ook nog twee andere meisjes van adjudanten. Excuses dat ik Jeroen en Indy zoveel heb moeten lenen. Ook daarvoor wil ik echt hartstikke bedanken dat ik die jongens moet lenen in die afgelopen tijd. Om goed gedaan. Uiteraard wil ik ook speciale dank voor de circommissie. De circommissie wil ik heel bedanken. Je hebt afgelopen jaar toch een extra werk gehad. Namelijk met het maken van de show Nuuje. Ik huurde op namelijk nog zeggen toen we de wagen gingen inwijden van ik ga je het ook wel graag willen zien als met in het jubileumjaar de nieuwe wagen inleven. Maar ik wil u graag bedanken dat ik de nieuwe prins op de show Nuuje mocht zijn. Daarom voor de circummissie ook graag een applaus. En uiteraard ook iedereen achter de schermen, alle commissies, vrijwilligers wil ik bedanken die bijgedragen hebben aan dit fantastische seizoen. Zoals het raad voor het vlagreis op presidentie. Het wordt eigenlijk een fantastisch feest. En de gezellige donderdagavond natuurlijk, na de vergadering, dat ik tegen u, ik weet niet of het gaat slim, maar heb uitgenodigd die mij toes. Meer te worden, gaat minder blij met, maar het wordt wel gezellig. De sap uiteraard, wordt dadelijk bijgaan. Heel erg bedankt voor de vaandels in de stad ophangen. Het klasje leren, het wordt een fantastisch feest. En natuurlijk de Hanenhof van de Hanenhof Gelaen. Bob van de Uile, Remco van de Zwentepolders. Toen nog Giovanni van Zoutvoort en ook hier.
En natuurlijk de eerste prinses van Gelaen, Anne van de Kronkelaar. Heel erg bedankt voor deze schone wassalon. Maar er zijn er nog twee belangrijke lui die ervoor gezorgd hebben dat ik overal op de plek kom. En dat waren Jan en Sjaak. Ik wil u ontzettend bedanken voor alle leuke reisjes, de warme autoritjes, over het gelukkig niet te koud rijden. En ze weten zelfs beter de weg dan Google Maps af en toe weet. Dat is ook altijd fijn. Dankjewel heren. En dan heb ik achter in de hoek ergens Gastrid Bokker hier staan, mijn collega's. Die wil ik ook ontzettend bedanken voor het, de flexibiliteit en het omgooien van de roosters, zodat ik in ieder geval overal biekers zin. Dankjewel. Ja. En de vrienden uiteraard ontzettend, maar dat komt daarin nog wel vergeten te kunnen. Maar er zijn nog twee hele belangrijke lui. En dat zijn die twee kleine kanjers. Zo wie Bert zou zeggen, de 141ste stadsprins van de Waereldsjtad. Met Siem aan zijn zijde. Wat heb Gerrit fantastisch gedaan. Ik zie nog niet goed in het donker. Oh, daar zit je. Sorry. Ik zie net al. Je hebt het seizoen compleet gemaakt. En daarvoor wil ik je ontzettend bedanken. Hij absoluut geen betere jeugdmensenrondje met zijn adjudant zien. En dan heb ik toch nog een klein afscheidscadeautje voor. Aan de head. Jeroen. Bendy. Merte. Emus. Ik wil nog heel even een cadeautje geven. Jongens, jij wordt anders. En toen ik jong, nog even over de boom, gewoon zo in pakken. Wat je dan zien helpt wel even. Mag ik gewoon nog voor Siemens hebben, uiteraard. Een groot applaus. Een geweldige jeugdadjudant en een geweldige jeugdprins van onze Waereldsjtad. En ook een omweg. En we gaan samen nog de schrik nog bij lijsten. We gaan samen doen. Je was fantastisch. Dit heb ik compleet gemaakt. Dankjewel. We beginnen aan het eind toe. Ook 4 afjaars. Ik zal er vast ook wel gaat vergeten zijn, maar ook die wil ik bedanken. En uiteraard aan Stacey en mensen dat ze aan de laatste minuten bezig is van die Prinsschap. Wie je aan dit avontuur begon, dat is toch ook een beetje rekening met dit moment. En om nog... Hoeveel? 3? Oh, kijk. Rustig aan. Om nog één cliché te nemen, vuil u zeggen tegen me in het begin van dit Prinsschap. Dit geeft me één keer metmaken. En ik moet heel eerlijk straks zeggen, dat maakt ze ook nog één keer met. En hij dat zeker niet willen missen. Het wordt een fantastisch seizoen. Ik heb ongelooflijk zo'n momenten metgemaakt en herinneringen gemaakt die ik nooit meer zal vergeten. Maar dan is het nu toch echt die tijd om het stekstje, of ja, de scepter, over te dragen aan de nieuwe prins. Maar ik wens je allen van een heel geweldig, fantastisch seizoen. Leef veel herinneringen en Vlarissen. Dankjewel dat je allemaal hier zit vandaag en samen met mij een topseizoen ervan hebt gemaakt. Maar dan ga ik nu toch echt voor de allerlaatste keer mijn liefspreek doen. Ons Waereldsjtad, daar nemen zeggen op. Samen hossen, drinken en zingen. En ik mocht eindelijk voorop. Heerlijk Gelaen. Gelaen Allah. Vlarissen Allah. Ons Waereldsjtad Allah. Dankjewel, stadsprins Sjoerd. Maar
leefvlaggen exemplarissen. Nu is echt het moment aangebroken om onze 76 stadsprins Sjoerd I te ontdoen van zijn waardigheden. En mag ik dan onze burgemeester, de heer Hans Verheijen, naar voren vragen en onze voorzitter Frank en onze vice-opper Kevin. Ja, beste Sjoerd, we hebben het al gezegd, geweldig seizoen beleefd. We vergondig nu die verzeenselen, die waardigheden afnemen. En mag ik dan aan onze vice-opper Kevin vragen om de patch die door ons Waereldsjtad gestroomd heeft van vreugde, van humor, van plezier, om die shortpatch met de verre af te zetten. De vice-opper Kevin, die zal dat doen. En mag ik dan aan onze voorzitter Frank Bessems vragen om die Jean medaille die er om heeft. En inderdaad, 1 jaar min 1 dag. Want hebben ze hem op 6 januari op 3 koningen opgangen gekregen. Ik weet niet meer door mij, maar 1 van ons zal het gedaan hebben. Om die ook nog 364 dagen af te nemen. En de voorzitter Frank, die zal dat doen. En dit is dan onze burgemeester Schuinestreep, grootvorst de heer Hans Verheijen. Schoon dat ze er best. Hij heeft al een paar sjoeskes gedronken, gelijk of half op. Half een beetje zetter, zeker zetter. En dat is gewoon dat gegund, Hans. En als het leven schoon is als nu die gaat gunnen. En het is aan onze grootvorst Schuinestreep, burgemeester Hans Verheijen, om dicht de scepter des toe, Sjoerd met eerlijke draaghuis, om hem over te nemen. Beste grootvorst burgemeester. Beste Lu, die staat er dan. Oud-prins van de Vlaamse, gewoon Sjoerd Reintjens. En dan met 2 keer een N. En oma hierboven die is blij dat ik dat zeg. Maar alle met plezier, terzijde is, hier staat Sjoerd Reintjens, geef hem nog een geweldig applaus. Ja, beste Sjoerd. En ook dat hoort niet gans verhaal dat vastgelovend heeft. Weer komt de bühne af en van levendig over een andere groep. We hebben ook totaal geen regie in, ook geen verantwoordelijkheid. Piet de marsjes op als we de Vlaamse en Sjoerd blijft hier gewoon en Sjoerd Reintjens staan. Alle succes en het komt ongetwijfeld goed. Piet de mars is uitmars.